Vrijdag vertrokken in alle vroegte de eerste deelnemers van het meerdaags wandelevenement. Meer dan 1500 wandelaars hadden zich van tevoren ingeschreven en liepen vanaf 7 uur door de omgeving. Vanmorgen zijn de eerste wandelaars voor de langere afstanden 40, 50 en 60 gestart. En iets later om 8 uur zijn de wandelaars van de kortere afstanden gestart. En ja, we verwachten de eerste wandelaars rond 12 uur, half 1 binnenkomen. Meelopen is de komende dagen nog mogelijk en de weersverwachtingen zijn volgens Thomassen goed. En zoals het er nu uitziet is vandaag, morgen in ieder geval heel erg goed wandelweer. Zondag maakt die melding van wat regen, maar we hebben goede hoop dat dat overwaait. Ik zie ontzettend veel groene en zwarte t-shirtjes. Hoeveel vrijwilligers hebben jullie op dit moment? We hebben ongeveer ruim 40 vrijwilligers. Ja. En die zijn verdeeld over de dagen? Ja, we hebben verschillende commissies en daar zijn ze ingedeeld. En afhankelijk van hun mogelijkheden worden ze ingedeeld op die 3 dagen die wij live zijn. En daar zijn we ook wel enorm trots op, die vrijwilligers. Ja, we hoeven jullie niet te vertellen, zonder vrijwilligers kun je gewoon simpelweg geen evenement organiseren. Sinds dit jaar wordt er ook samengewerkt met Icepower en Friends of Walking. Zij zijn goed zichtbaar bij start-finish. En onder die boog zal zondag ook een bijzondere deelnemer passeren. Ja, we zijn een tijdje geleden benaderd door SBS 6 dat men hier graag opnames zou willen maken tijdens ons evenement. En afgelopen maandag eigenlijk hebben we een go gekregen om dat naar buiten te brengen. En aanstaande zondag is inderdaad hier een opname van Massa is Kassa van de familie Gillis hier. Als de wandelaars terugkomen, dan hoeven ze niet gelijk naar huis. Nee, sterker nog, we hebben hiernaast een evenement van Hensenisch Hapt. En met dit jaar als thema bier en barbecue. Dus daar kunnen ze zich vertoeven. Ze kunnen vertoeven hier in deze tent. Morgen en overmorgen hebben we ook een omroeper die de wandelaars binnen gaat praten. Over de loper die we hebben uitgelegd voor de wandelaars. Dus ja, hier is voldoende vertier om een gezellig dagje Venray van te maken, zou ik zeggen. Een deel van de opbrengst van het evenement wordt geschonken aan Stichting ALS en aan MetaKids.